Adveo uit Oorsbeek is de absolute koploper in de derde klasse B. Van de 16 wedstrijden die ze speelden dit seizoen werden er maar liefst 11 gewonnen. En dan steekt ze natuurlijk bovenaan. De nummer 2 is Veritas en de nummer 3 is SH uit Herten die het verrassend goed doen. Promoveerde nog niet zo heel lang geleden naar die derde klasse toe. En SH is toch stiekem bovenin terug te vinden. Die staan op een derde plaats als Adveo de koploper op bezoek komt. En dan wil ze natuurlijk zo'n wedstrijd goed van start gaan en niet in de eerste minuut de bal verlezen. Daar komt de kans aan voor Adveo en het is al meteen 0-1. Wat een dramatische start voor SH uit Herten. Verdediger Stef Wassenberg van SH verliest de bal. Hij speelt met nummer 13. Ja, dat is in dit geval een ongeluksgetal. En Henry Prescott is er als de kippenbie. Hij scoort de 0-1 voor de gasten. Ja, zo kunnen ze beter niet van start gaan natuurlijk, deze wedstrijd. SH dus al nog een paar seconden spelen op achterstand. Ja, en dat juist tegen de koploper gebeurt, dat wil ze natuurlijk niet. SH druk in de aanval. Daar komt een shotje aan. En dat is niet meer dan een rollertje. Gaat recht in de heen van keeper Martijn Jacobs van de gasten. Opnieuw de gasten dan in de aanval. Voorzet. En dat kan nog net weer weggewerkt. Dat is Mark Helwegen die net op tijd komt. Voordat de spits van de gasten erbij komt. De Keurner. En daar is keeper Ruud Schumann van SH. De bal dan ook weer meteen uittrap. SH gokt toch een beetje op die snelle spitsen voorin. We zijn hier nu overtreding. En de vrije trap is voor SH. Komt goed voor. Daar is de kopbal van Mark Helwegen. Raakt de bal wel, maar net niet. Krijgt er de richting erin, waardoor dat het een doelpunt wordt. En zo blijft het heel lang 0-1 voor de gasten. Die er opnieuw gevaarlijk goed komen. Over de zijkant, Frank Vinken. Kan heel wie door. En alsnog de redding van Ruud Schumann. Heel belangrijk, de slootpost van SH. Hij verkomt bij de tweede treffer. Opnieuw het counteren van de gasten. Adveo de Poel komt eruit. Over de zijkant. Gezocht naar de spits natuurlijk. Bal komt uiteindelijk niet bij Henry Prescott. Adveo in deze fase van de wedstrijd de sterkste. Doorlopen, toet keeper. De redding is van Ruud Schumann. En zo verzuimen de gasten om de voorsprong uit te breiden. Hij eigenlijk al 0-2 kunnen staan. Een paar grote kansen gezien voor de ploeg uit Oorsbeek. Dan weer SH. Met een gelukje. Doorlopen van Rico op het veld. Daar is de kans en daar is de treffer. Als een duveltje uit een doosje komt daar Rico op het veld. Krijgt de bal met van Benjamin Hompe. En hij scoort de 1-1. Een flinke hagelbui trekt dan over Herten. De spelers liggen het allemaal niet te deren. Ze voetballen gewoon verder. En in de tweede helft zou SH de stijgende lijn doorzetten. Stef Wassenberg scoort 2 doelpunten vlak na rust, waardoor dat het 3-1 wordt. Uiteindelijk zal Herten toch niet de 3 punten pakken. Na een strafschop voor de gasten. Door een strafschop komt Adveo op 3-2 en in de allerlaatste minuut scoort Kevin Knarre de gelijkmaker. SH luidt 3 punten liggen, maar blijft nog altijd op eigen veld ongeslagen.